Oké, klap, klap, klap. Dames, dat was geweldig. Tenminste, dat vond ik ervan. Ik kan zo even naar Sinterklaas vragen. Kijk, Sinterklaas, dit liedje, deze choreografie, dat hebben de dames helemaal zelf bedacht. Er is geen juf aan te pas gekomen. Laat staan een meester. Dit is echt geweldig. Mijn klas stond af en toe wel eens een keer op de kop, maar goed, dat hebben ze allemaal zelf in geregeld, dat het allemaal netjes kwam te staan. Ik wil even een groot applaus voor deze dames.